NL Doet ook in Kasterij. Van Gerven naar halve finale. Het is vandaag 18 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. De korfbaldames van de Peelkorf verloren zondag de beslissingwedstrijd om promotie naar de topklasse met royale cijfers van DDW 10-19. De beide kampioenen van de hoofdklasse streden in de sporthal in Reuver om een plek in de topklasse. De IJsselsteinse korfbalsters begonnen uitstekend en kwamen via treffers van Marley van Asten en Linda van Leisdonk zelfs op 3-1 voorsprong. Nog voor de pauze namen de gasten een 5-8 voorsprong. In de tweede helft liep DDW regelmatig scorend uit naar een grote zege. Zaterdag 23 maart krijgt de Peelkorf nog een tweede promotiekans. In Eindhoven spelen de IJsselsteinse korfbalsters tegen de nummer 7 van de topklasse, Yes. Bij winst promoveert de Peelkorf alsnog naar de hoogste klasse in het dameskorfbal. Afgelopen zaterdag kwamen heel veel vrijwilligers in actie. Het Oranje Fonds organiseerde de grootste vrijwilligersactie van Nederland, NL Doet. NL Doet zet vrijwillige inzet in de spotlights en stimuleert iedereen om een dag de handen uit zijn mouwen te steken. Het tunneltje in Kasterij, vlak langs het dorp onder de A73, was een grote grijze betonmassa en is enkele jaren geleden al versierd met kleurige tekeningen. Het noodzakelijk onderhoud daarvan wordt op de nationale NL Doet-dag door vrijwilligers gedaan. Dit tunneltje hebben we in eind 2008 helemaal opgepimpt. Maar ja, door alle regen zijn de uithoeken een beetje groen geworden en is de kleur er vanaf. Dus hebben we vandaag besloten op NL Doet-dag om het weer een leuk kleurtje te geven. Jij hebt hier nou net die rand gekleurd. Had je een speciaal ontwerp daarvoor? Nee. Gewoon zo uit blote hoofd? Ja. Het bleek niet moeilijk te zijn voldoende vrijwilligers bij elkaar te krijgen voor de klus van de jongerenvereniging. Want wie wil er nou niet met verf spuiten? Welke kleur ga je nu spuiten? Een zwarte kleur. Ja, zwarte kleur. Ik weet niet waar ik hem spuiten, maar ik ga hem ergens spuiten nou nog. Heb je geen opdracht gekregen van de leider? Nou nog niet, maar ik heb vanmorgen daar heel veel dingen gedaan. Zoals de rode bal waar SJC nog staat en nou een korfbal. En doe je niet stiekem de kleuren van je favoriete voetbalclub spuiten? Dat heb ik nog niet gedaan. Nee. Het tunneltje is alleen bestemd voor fietsers, brommers en wandelaars. Een auto in de tunnel, maar deze tunnel is toch alleen voor fietsers? Ja, ik weet ook niet waarom. Waarom dan een auto hier? Ik weet niet, vinden ze leuk. En zo konden een stuk of 12 vrijwilligers zich lekker uitleven met de spuitbussen. Maar alleen aan de uiteinden van de tunnel. Het binnenwerk is nog in orde, de kleuren, dus dat laten we voorlopig even zo. Omdat we niet wisten wie er wel en niet kwam, hebben we gewoon besloten dat we de uithoeken gewoon wie er is. Verzint gewoon ter plekke wat leuks. En het is nu heel kleurrijk geworden. Ja. Zo wordt dankzij de inzet van de jonge vrijwilligers de naam Kleur in Kasterij weer eer aangedaan. Kleur in Kasterij is een jongerenvereniging die leuke activiteiten voor en door jongerenverenigingen, door jongeren regelen. Met wel in achterhoofd ook een beetje de duurzaamheid van het dorp. Waarom kies je nou juist die kleur? Omdat ik er iets bij moet werken. Met blauw. Vind je zelf een mooie kleur? Ja. Waarom doe je mee vandaag? Omdat ik bij Kleur in Kasterij hoor. En ik het ook leuk vind om met graffiti te spuiten. Doe je dat vaker? Ja, ik heb het 5 jaar geleden, toen we hier de hele tunnel hebben gespoord, heb ik ook meegeholpen. Maar zo zelf doe ik het niet vaker. Hoeveel spuitbussen had je ingekocht? Dit waren nog restjes die we over hadden van het eerste tunneltje en van een auto die we opgepimpt hebben. Het waren nog een stuk of 30, 40. Het begint nu langzaam op te raken, dus het is ook een beetje alle restjes opmaken. En als het dan nog nodig is, kopen we een keer een nieuwe bij. Dus, Ondanks dat het nog guur en koud was, is in Kasterij de kleurrijke lente al gearriveerd. Het fietstunneltje ligt er weer prachtig bij. Kom allemaal een keer kijken, zou ik zeggen. Fietsen doorheen. In samenwerking met de VVV-ANWB houdt het Roods Gidsengilde vanaf zaterdag 30 maart weer wandelingen door het centrum van Venray. De start is elke zaterdag om 2 uur 's middags bij het VVV-ANWB-kantoor aan het Henseniusplein. De route duurt ongeveer 2 uur en voert langs historische gebouwen, religieus erfgoed en andere bezienswaardigheden. Verder houdt het gilde voor groepen ook diverse andere wandelingen door het centrum van Venray. Zo is er bijvoorbeeld de culinaire route. Ook wordt er een wandeling over het terrein van het voormalig psychiatrisch ziekenhuis Sint Anna gehouden.
Aanmelden voor de wandelingen kan bij het VVV ANWB-kantoor. Zaalvoetbalcoach Jos van Gerven uit Venray won zaterdag met zijn ploeg SC Bayern 05 Uerdingen in de kwartfinale om het Duitse kampioenschap met 9-6 van SC Team Yassar uit Hamburg. De sporthal was druk bezocht. Ook veel Venraynaren waren afgereisd naar Duitsland. Het team van Van Gerven stond na ruim 10 minuten op een 4-0 voorsprong en ging met 4-1 rusten. Na de pauze liep Bayern 05 Uerdingen zelfs uit naar 5-1, maar zag de gasten met 4 treffers op rij uitstekend terugkomen tot 5-5. In de slotfase van een enerverend duel trok de thuisploeg alsnog de zege naar zich toe. Van Gerven had ook genoten van het spektakel. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Het was een hele volle tribune hier en samba-muziek. En ja, ook een hele spannende wedstrijd. Ik dacht eigenlijk nog van, dat het niet zo zou zijn, omdat we 5-1 voorkomen. 4-1 rust. En daarna de 5-1 dacht van ja, nu is het wel klaar. Maar de tegenstander uit Hamburg kwam nog heel sterk terug. Van Gerven is het eerste jaar werkzaam bij Uerdingen. Het bevalt hem uitstekend. Ja, nou ja, goed, dit is natuurlijk wel, als je dit zo meemaakt, dan is dat schitterend. En het bevalt me ook goed. Er is een goede chemie binnen het team. We hebben ook veel kwaliteit in ons team zitten. Een aantal jongens van Kullen die hier naartoe gekomen zijn, die vorige tweede zijn geworden in Duitsland. Een aantal jongens die ook in het nationaal team van Duitsland spelen. Ja, en ik moet wel zeggen, ik heb er wat meer beweging in gebracht, wat meer tactiek in gebracht vanuit Nederland. En ja, nu zitten we bij de beste 4 van Duitsland, dus ik hoop dat het nog even doorgaat. Zaterdag 23 maart speelt SC Bayern 05 Uerdingen in Hamburg de halve finale tegen Hamburg Panthers, de regerend landskampioen in Duitsland. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het geruime tijd droog. Morgen overdag is er veel bewolking. Er zijn perioden met regen of motregen te verwachten. Af en toe is het droog. Ik wens u een prettige avond en graag tot morgen.